Pistol squat. Neem een trotse actieve houding aan en zet 1 voet smaller dan schouderbreedte op de grond. Houd met 1 of 2 handen een object vast, zodat je in evenwicht blijft. Buig door je knie en breng in deze beweging je heupen naar achteren tot je bil het onderbeen raakt. Duw jezelf vervolgens terug naar de beginpositie. Houd je knie in één lijn met je voet en zorg ervoor dat de hak tijdens de hele oefening op de grond blijft.